ik begeleid teams en personen in organisaties. En dus het is een coachingsbedrijf, trainingen jouwen wij en we begeleiden cultuurveranderingen in organisaties. En daar zit het, de theater als kunstvorm zit er gewoon in. Het verklaren voor de consultantes. En daar zien wij straks, we gaan naar een event. Daar zien wij het thema van de dag, dat is lef en invloed. Dat zullen wij daar op een gepaste wijze uitwerken. Zin je? Ja. Best. Nou, het is dus heel leuk om op zo'n event wat te doen. En ook om dan samen met haar dingen te doen. Dat vindt zij heel leuk. En, ik vraag dan aan haar of ze wat wil zeggen en het duurt en het duurt. Dus ik neem het maar gewoon over om er toch nog een leuke dag van te maken. Verder is het fijn om erbij te hebben als opvulling. Ja, dat er iemand naast me staat en toch een goede assistent is. Dus wat dat betreft mag ze nog wel een paar keer met me mee. Met mijn collega Neeltje maak ik voorstellingen, dan heten wij de consultantes. En dan maken wij voorstellingen voor congressen en symposia. Mijn eerste opleiding wie een acteeropleiding, die heb ik gedaan. Dus van oorsprong ben ik actrice. Maar al heel lang dacht ik dat net meer, hoef ik er net meer van te besteden. En dat zit er nog een keer in, hoor. Dat slagst er net meer uit. Dat is zo, dat wil ik graag. Maar ik broek het net als, het hoeft net of zo. Hè? Ik broek het als het nodig is en als ik broeken kist. En het zit in mij. Dus neem jezelf wel maar in. Hè? Ik heb wel vaak van, dan hebben we een dag werken en dan zeggen ze wel eens, Jimmy, als ik in zo'n dag een soort praten moest, dan zeggen ze wel eens van, god, zo ik wel eens bij theater kennen. Dan denk ik, nou, dat is wel mooi, de Hekkelwest. Ik ben hier in de galerie aan de Singel in Snits en dit is de galerie Peter Baks. Peter is mijn partner en Peter had hier een kunsthandel en een kunstuitleen. En beneden is mijn kantoor. Dus, en wij wonen hier ook, dus we hebben alles bij de hand. Ik denk, wat is nou de overeenkomst tussen mijn acteerwerk en alles wat ik daarin zie en mijn coachwerk? En volgens mij is dat ik in alle verhalen die ik keer, honderden heb ik keer, misschien wel duizenden inmiddels, van mensen, precies doch wat ik in het acteren dacht. Het ziekje naar. Ja, ik wil heel precies weten wat het ook is. Wat is nou precies de essentie van het verhaal? En waar kunnen we dat verhaal keren zoals het was? Ik weet het slaat vergeten. Oh, je dat slaat? Ja. Ik dacht wel. Het leek het wel een grote groene has. Is een uitslaande kop van hier is er drie. Ze is bij mij Bobby en ik. Al je knoeken en doeken. Nee, dat is net een goede woord. Kneuken en deuken op zijn halen bereikt. Dat is een grapje, hè? Net leuk. Nou, ik krijg dat uitslaan. Het slaat. Ja. Wat je eet die jong slaat. Ja, mijn puree en carbonatie. Gadverdamme, blabberen maar in bonken. Ik nog oren kruiden. Nee, daar ben ik te lui voor. Wat mag je of wat aromaat of zo. Wat is er dan? Wat stem je aan te zien? Wij zijn trouwd, hè? Vanwege het slaap? Ja, vanwege het slaap. Want hier maakt het laatste kleren, alleen mijn vrouw. Dat weet ik heel goed. Ja, maar ik had van de buurvrouw geleerd hoe ik een kleermaatje maak. Maar het maakt het mij niet uit van waar ze het leert hast. Ja, maar... Wij kennen elkaar anders, Kofke. Ik ben Eva van Jos. Titia, als jullie nou aan het repeteren voor een stuk, wat is nou het verschil met dit acteren en het acteren van die werk? Het is natuurlijk zo dat het kader stelt is, in dit geval Rogaje van der Heijden, want die had het skreun en in opdrachten die schrijft, wordt ook een kader stelt. En wat eigenlijk in beide gevallen zo is dat muziek is dat de kern van de, wat wil hij of van der Heijden zeggen, wat wil ik zeggen, wat wil in mijn trainingen of in mijn coaching of in de voorstellingen die wij maken. Wat willen we dan precies vertellen en hoe vertaal je dat zo dat de mensen het ook
dat ze er iets mee kennen. In dit geval dat ze het ontroerd rijtje of luidje kennen of wat dan ook. Of in andere gevallen dat ze er verder mee kennen of in hun werk of wat dan ook. Dus dat is wel een... Ja, het kader wordt steld door de opdracht of door de schreeuwer of door, nou ja, dat heeft iedereen. En de vertaling daarvan, nou was er maar dorst, dat is een creatief proces. Nou, voor die zit ik volle leuker. Een beetje jongere vrouw. Ja, is wel wat oud voor mij. Ja, dat is het niet. Een riepere man, maar een jongere vrouw, niet mis mij. Ik maak gewoon een man had die mijn beetje mijn best waan lid. Ik maak gewoon zo nou en dat een pak op een hoed ha. Ik denk dat ik beter 100 die lipje kennen hier, want ik hoef geen opleiding, een carrière of geen stemjocht. Wat moet ik nou met stemjocht? Ze doen het toch nooit wat je willen. Nee, ik wil gewoon duidelijkheid hebben. Dat vind ik noffelijk. Dan hoef ik zelfs net zo naar te denken. Lik je wij nou zo op elkaar of zo het in eens oorgaan zitten? Wat? Nou ja, echt modern kun je dus opfittingsnet nemen. Kan mij dat nou schelen? Ik doe wat ik wil en ik wil wat ik wil. Is dat net nou modern? Ik vind het zo ouderwets om iets al of net modern te vinden. Je zit al wat in de deadline rond trouwens. Ja. Lukt het al je wat? Ja, volgens mij komt wel klaar. Ik denk het wel. Ja, het is een spannende fase, of net? Ja, laatste repetities, hè. En alles stiet er wel, maar je bent dan net helemaal tevreden. Op een gegeven moment moet ik naar wezen, want anders repeteert ik daar. Jim Hyde had mij vragen om mij te trouwen. Wat? Ja, Victor, Jim Hyde. Je had mij vragen om mij te trouwen. Buckshot eyes. The road down that. Die waren weer helder als de eerste, hè?